Goedemiddag iedereen en welkom op ons wekelijks webinar over Freestocks en waar Tom Lassing zijn aandelen van de week gaat bespreken. Even een korte inleiding van Freestocks. Freestocks is een onderdeel van de online broker WH Selfinvest. Ik werk voor WH Selfinvest en mijn naam is Evelien Lauwers. Dus WH Selfinvest is een online broker die gesitueerd is in Luxemburg. Wij zijn reeds 27 jaar actief in het vak en sinds 3 jaar hebben wij nu het product Freestocks op de markt gebracht. Freestocks, als ik hier eventjes ga kijken naar de mensen aanwezig, denk ik dat de meesten onder jullie ons wel al kennen, maar het paradepaardje van Freestocks is uiteraard die Amerikaanse aandelen en opties op Amerikaanse aandelen dat u commissievrij kan verhandelen bij ons. Dus een zeer aantrekkelijk aanbod, een laagdrempelig aanbod die zeker kan uitgetest worden via bijvoorbeeld een demo-account. Dus aarzel zeker niet om dit eens te downloaden, eens uit te testen. En u zal zien, ja, qua dit soort aanbod zijn wij echt wel bij de goedkoopste beschikbaar op de markt. Dus onze website www.freestocks.com. Als u hier onder klanten gaat, ziet u ook onze contactgegevens. Dus u kan ons altijd een mailtje sturen, eens bellen, een chat met ons aangaan om extra informatie in te winnen, persoonlijke situatie bespreken. Wij zijn ook een zeer bereikbare broker. Wij zijn open van 8 uur tot 22 uur en steeds bereikbaar in het Nederlands. Dus ook voor de mensen hier aanwezig, ik ga zo dadelijk het woord geven aan Tom. Aarzel zeker niet om jullie vragen in de vragenlijst mee te geven. Dan kunnen we die op het einde bespreken. Maak er een mooi interactief webinar van. En ja, dan kunnen we zien waar dat uw interesses liggen. Waarover gaat Tom het vandaag hebben? Hij gaat het hebben over trading of beleggen. En voornamelijk dat u uw focus moet behouden, dat u geen afleiding mag hebben tijdens dit proces. Daar gaat hij dus alles over vertellen. Ik ga nu het woord en het beeld aan Tom geven. Normaal gezien zou het moeten lukken. Ja, dat is gelukt. Ja, dankjewel Evelien. Welkom iedereen. Ja, afleiding. Ja, hoe kom ik daar nou zo op? Ik was net aan het eten, aan het lunchen. En nou, ik was aan het vertellen over dit en dit en er is van alles gebeurd in de wereld. En vroeg ineens mijn vrouw, maar waar ga je zo meteen het webinar over hebben? En toen dacht ik, oh, chips. Ik heb me helemaal zo laten afleiden dat ik gewoon niks heb voorbereid. Het is zo van shit, dat moet ik nou doen. Dus dan is het een mooi onderwerp om over afleiding te gaan praten. Maar ik heb wel een aandeel, dus wees gerust en het is een goed aandeel. Maar die afleiding, ja, er zijn heel veel dingen waardoor je je kan laten afleiden. En er is een verschil tussen afleiding en op de hoogte blijven. Ik liet me vanochtend afleiden. En waarom? Ja, die aanval van Israël op Iran, die vind ik belangrijk. Die heeft een impact op de wereld, op de economie, op de oliemarkt. En ja, dat kan best wel een hele vervelende oorlog gaan worden. En ik heb dus ook een video gemaakt vanochtend, waarbij ik dan aangeef, ja, eigenlijk hebben we al de derde wereldoorlog wat mij betreft. Dat is alleen een heel andere vorm van oorlog dan voorheen. Er zijn niet 2 kampen, maar er zijn overal brandhaarden. Een India en Pakistan, een China en Taiwan, een Oekraïne en Rusland, een Verenigde Staten tegen de Verenigde Staten. Overal is er wat aan de hand. De Verenigde Staten tegen de rest van de wereld. Dus een heleboel dingen om je zorgen over te maken en om je door af te laten leiden. Of het vliegtuigongeluk in India, ook toch iets om zorgen over te hebben, want het is een heel modern vliegtuig wat neer is gestort. Hoe is dat mogelijk? Nou, dat soort zaken. Ja, en dan zie je hier al op het scherm van, ja, de Israëlische aanvallen, de vliegtuigcrash, activistenschip wat bij Gaza was en Trump die toch van alles mag doen, ondanks dat hij het van een andere rechter niet mag doen. En ja, dat zijn een heleboel dingen om heel erg druk mee te zijn en je daar erg door te laten afleiden. En dan is de vraag, maar wij zijn beleggers
En als belegger moet je wel een focus hebben. En voor ons beleggers, als je een serieuze belegger bent en niet voor de hobby doet, maar zelfs een goede hobbyist laat zich niet afleiden, dan moet je de focus hebben op hoe kan ik geld verdienen. Want dat is waarom je in feite zou moeten beleggen. Ook als je een hobby hebt, dan zou eigenlijk de kern van de hobby zijn, oké, ik wil wel aan het eind van het verhaal winstgevend beleggen. Dat lukt maar heel weinig mensen, hè? Laat het duidelijk zijn. Hè? De meeste mensen verliezen geld. Waarom? Omdat ze zich laten afleiden, één, en omdat ze op de verkeerde manier kijken naar hoe ze moeten beleggen. En de verkeerde manier is, als het in de krant staat, als je het hier op internet vindt, ja, dan moet je er naartoe. Ja, en dat is dus niet waar, want als het hier staat, dan is het al gebeurd, dan weet iedereen het al. En wie moet er dan nog aandelen gaan kopen? Dus dat is dus niet de juiste manier. En je moet dus eigenlijk een analyse hebben van oké, wat doet er toe? Nou, als we nu gaan kijken, wat is in de wereld nu, even buiten de oorlogen, wat is nou het belangrijkste item wat er nu toe doet? En ik denk dat dat energie is. Als wij verder willen ontwikkelen, en we gaan even niet denken aan alles wordt oorlog en dat gaan we mis. Maar als we dan gaan kijken van oké, als we dat voorbij kunnen gaan, wat is dan belangrijk? Dan is het feit dat we steeds meer energie, steeds meer elektriciteit nodig hebben. Ja, en hoe gaan we dat oplossen? We gaan dat niet oplossen met meer zonnepanelen. We gaan het ook niet oplossen met meer windmolens. Want dat is een energievorm die af en aan. En we hebben het niet zo dat je heel de wereld kan omvatten met duurzame energie. Het zou mooi zijn, want de zon schijnt altijd ergens. Maar zo is het niet. Dus we moeten andere oplossingen hebben. Zeker voor de relatief korte termijn. Aankomende 50 tot 100 jaar moeten er andere oplossingen komen. Totdat we misschien wel een wereldomvattende oplossing kunnen vinden. Bijvoorbeeld door energie in de ruimte op te wekken waar de zon altijd schijnt. Maar dat is allemaal toekomstmuziek. Nu moeten we een baseload hebben voor elektriciteit. We vragen steeds meer, AI vraagt steeds meer, maar ook het feit dat we steeds meer apparaten in huis, steeds meer apparaten op het werk. Dus en ook we gaan elektrisch rijden. Dus er moet steeds meer elektriciteit komen. En dan is er een baseload belangrijk. En die baseload die kan je dan hebben uit het verbranden van gas. Is niet handig, want het Russisch gas wordt steeds moeilijker verkrijgbaar. Niet alleen omdat er minder geproduceerd wordt in Rusland, maar ook omdat we het eigenlijk niet willen afnemen. Maar een andere mogelijkheid is kernenergie. Nou, dat is ook niet makkelijk, want Nederland wil 4 kerncentrales hebben, waarvan er 2 al redelijk in de procedure zitten. Maar het is zover nog niet. Dus dat duurt een tijd voordat het zo is. Maar je weet in ieder geval dat kernenergie uranium nodig heeft. Want het is leuk, er is ook thorium, maar die centrales, dat duurt nog heel erg lang. Iedereen kijkt nu eigenlijk naar gewoon nog uraniumcentrales, want die kunnen, als je ze hebt, al direct leveren. Thorium is een belofte voor de toekomst. Misschien lukt het, misschien niet, maar het is nog steeds een belofte voor de toekomst en die is niet nu. En we moeten nu ook wat. Nou, dan is er het feit, er is een uraniumproductie en die is ongeveer 80% van de huidige vraag naar uranium. Waarom leidt dat niet tot een probleem? Nou, onder andere omdat er een enorme hoeveelheid aan uranium aan voorraad nog is geweest. Die voorraad neemt nu af. En we hebben bijvoorbeeld gezien dat een enorme hoeveelheid aan Russische kernwapens in de jaren 90 gebruikt is om als eigenlijk energie voor kerncentrales te dienen. Dat was een mooie deal, maar ondertussen zijn mijnen wel uranium blijven produceren. En er zijn dus enorme hoeveelheden opgebouwd aan uranium. Maar de huidige mijnproductie is dus 80% van de huidige vraag. Dus op het moment dat die voorraden weg zijn, dan gaat het krap worden. Punt is, er komen meer kerncentrales aan. Uiteindelijk gaat het aantal kerncentrales de aankomende 25 jaar verdubbelen. Dus we gaan steeds meer kerncentrales zien komen. Dus de vraag naar uranium blijft ook toenemen. En ja, dan als die productie niet enorm gaat toenemen, dan gaat het dus knijpen. En nou is het zo dat de prijs van een pond uranium doet er voor het maken van de energie niet zo heel veel toe. Het is natuurlijk wel iets, maar niet heel veel. De kosten van de kerncentrale, van de medewerkers die daar zitten, die zijn veel hoger voor het maken van die energie dan de prijs van uranium. Dus er zit daar nog een heleboel ruimte voordat dat een probleem wordt. Nou, en dan kom ik tot mijn aandeel.
En dat is dan een aandeel wat ik zelf ook heb. En dat is Energy Fuels Inc. UUUU. Daar zit wel iets wat ik moet zeggen over dat aandeel. Dat is heel belangrijk dat je dat weet. Want dit is een klein, nog niet winstgevend bedrijf. Als jij nog helemaal niets in uranium aandelen hebt, is dit niet het aandeel wat je moet hebben. Want ik denk dat het slimmer is om dan Cameco te nemen. Maar die heb ik al eens een keer besproken. Want dat is de hoeksteenaandeel van de sector. Maar die heb ik al eens besproken. Dit is het aandeel wat ik ook heb, want ik heb Cameco ook. En dit is een aandeel van een bedrijf wat zowel uranium uit de bodem haalt als rare earth metalen. Nou, dat laatste is interessant. We hebben nu deze week ook gezien, China en de Verenigde Staten zijn een raamwerkovereenkomst overeengekomen, waarin eigenlijk China zegt van oké, wij zullen die rare metals weer gaan uitvoeren, weer exporteren. Daar was even sprake van dat ze dat niet zouden doen. Dan is de wereld in een groot probleem aan het komen. Als daadwerkelijk rare metals niet uit China komen, dan moeten autobedrijven, windmolenbedrijven, die moeten iets anders verzinnen. Want onder andere de magneten worden gemaakt met rare earth metals. Dat is zeldzame aardmetalen. Die zijn zo zeldzaam niet in veel gevallen, maar ze komen heel goedkoop en in enorme hoeveelheden uit China. En dat maakt dat het wel een gevaarlijke sector is, want China kan dus die export stoppen. Als China boos wordt op een land, kunnen ze zeggen, jij krijgt geen rare metals meer, rare earth metals. En dat gebeurde met de Verenigde Staten. Dus dat is eventjes van belang. Maar oké, hoe zit het dan? Nou, als we dan gaan kijken naar de afgelopen maand, dan zie je dat het omhoog is gegaan. Nou, dat is mooi. Afgelopen 6 maanden zie je dat er eigenlijk op het niveau daarboven hebben gezeten. We zijn fors gedaald tot een koers van 3,30 en vervolgens zijn we nu weer op 5,30. Dus er is de laatste weken, 2 maanden, is er een flink herstel geweest. En nou is de vraag, gaat dat door? En nou, het antwoord erop heb ik niet, want dat weet ik niet. Maar fundamenteel, als je ons niet laat afleiden door allerlei dingen die er gebeuren, gaat dit natuurlijk wel gevraagd worden. En het mooie is, Energy Fuels zit met name in Noord-Amerika. En de Verenigde Staten is dus met de Noord-Amerikaanse bedrijven deals aan het afsluiten, dat ze zeker weten dat ze een afname hebben, kunnen garanderen van uranium wat geproduceerd wordt in Noord-Amerika. Als het namelijk niet die afnameverplichting is, dan kan het ook naar China worden verstuurd. Dus Amerika, de Verenigde Staten, is echt bezig om contracten te sluiten met bedrijven. Nou, dan Energy Fuels. Heel klein bedrijf. En dat gaan we eventjes nu zien. 1,1 miljard is het maar waard. Dat is een kwartierwerk voor Elon Musk. Hè. Dus hou er even rekening mee dat het heel weinig geld is. Dat betekent dat een enkele belegger een enorme impact kan hebben, omhoog of omlaag. Dus als hier de vraag komt naar die aandelen, dan kan het ook heel hard gaan. Nou, we zien al 52 weken is de hoogste koers 7,50 geweest. Nu maar 45. Dus daar zit nog wat ruimte. Kijken we naar langere tijd, de all, dan is het aandeel heel veel hoger geweest. Kijk eens, het is 190 zwart geweest. Even kijken, 185 zou ik het even zeggen, ongeveer. Ja, dus dan zie je, dat is een enorm extreme waardering geweest voor een bedrijf wat dan 20 jaar later nog maar 1 miljard waard is en nog steeds geen winst maakt. Maar je ziet ook dat hier zie je die grijze balkjes, dat is de volume in die aandelen. Nou, dat loopt nu fors op. En dat is positief. Dus vandaar dat ik zeg, hey, het is nu interessant om te gaan kijken. Cameco is al in prijs gestegen. Ja, als we die eventjes erbij pakken, dan kan ik dat laten zien. Dan kijken we even naar het laatste jaar. Dan zie je dat Cameco al op een hoogste punt staat. Een enorm herstel. Dus die is ook al van 35 naar 66 gestegen. Maar dan zie je ook, die komt er al heel fors boven. Gaan we dan naar de 5 jaar kijken. En dan zie je gewoon van, hey, dit is gewoon een hoogste koers. Zie je, een hoogste koers altijd. Nou, dat komt omdat het het hoekstenenaandeel is. Dit is het belangrijkste aandeel. Kijken we naar Energy Fuels. Ja, dat is een kleine speler in de markt. Ja, en dan zie je dus een totaal ander beeld. Hè, dat het ooit bij de lancering heel erg interessant was.
En daarna ging het dus heel erg naar beneden. En dit is niet het goede plaatje, denk ik, maar hij pakt hem even niet goed. Zo, misschien dat hij hem nu wel pakt. Ja, dus dit is bij de lancering enorm gehyped. Daarna helemaal niks meer. Ja, kijk je dan naar het laatste jaar, dan zie je dat er best wel flinke bewegingen zijn. Hè? Van 7,3 naar 3,3. Dus dat zijn nogal wat bewegingen. En daar moet je wel tegen kunnen. Maar je ziet ook, de Cameco ging omhoog, dit aandeel gaat omhoog, maar is nog lang niet waar het ooit was. Nou, gaat het er komen, dat kan ik niet garanderen. Maar ze hebben wel wat leuke dingen. Ze zitten natuurlijk in uranium, dat is mooi. Ze zitten ook in rare earth. En dat zitten ze vanuit Madagaskar. Daar hebben ze een hele mooie mijn gekocht, overgenomen. En daar hebben ze dus ook een belang in. Dus in 2 markten die alle 2 op dit moment interessant zijn. Nou, wanneer gaat dit dan wat worden? Ja, op het moment dat ze daadwerkelijk een productie gaan maken en die kunnen verkopen. Nou, dan moet je weten, Energy Fuels heeft een hele forse productie in uranium, maar ze verkopen maar 200.000 pond uranium. Niet meer. De rest bewaren ze. En dat bewaren ze omdat ze weten de prijs gaat omhoog. Dat is 100% zeker dat die prijs omhoog gaat, want de vraag naar kernenergie neemt toe. De vraag naar uranium dus neemt toe. En dus maken ze die productie, ze hebben die kosten, daar maken ze nog verlies, maar ze verkopen niet. Nou, en, ja, ze verkopen 200.000 pond om dus niet helemaal naar 4 te gaan. Maar op deze manier kunnen ze dus gewoon blijven produceren en een voorraad opbouwen die dan op een hogere koers wel verkocht gaat worden. Nou, ik denk dat dat een hele slimme zet is waarmee ze werken. En er gaat dus een moment komen dat ze dat kunnen gaan gebruiken. Nou, wanneer komt dat? Als de uraniumkoers heel erg fors gaat stijgen. En dat punt gaat een keer komen. Nou, dan gaan we dan verder eventjes kijken naar de statistiek. En ik heb al gezegd van ja, het is allemaal niet zo denderend nog. Ze maken verlies, ja, dat zie je. Omzet 70 miljoen, ja, dat is bijna niks. Ja, dat is die 200.000 pond die ze gaan verkopen. Dus ja, dat is dan wat minder. Dan zie je ook dat er een short positie is van 15,6%. Niet alle beleggers geloven erin. En ja, bij een verliesgevend bedrijf kan ik me dat indenken. De shorters hebben de laatste 2 maanden natuurlijk wel een probleem. Want die koers is fors gestegen. Dus ja, dat is de vraag, wanneer komen die in de problemen? En dan zou je bijvoorbeeld een short squeeze kunnen krijgen, waardoor die koers enorm stijgt. Nou, dat zit er ook misschien wel aan te komen. Dat is even de vraag of het zo is. Kijken we naar de financials, dan is het niet zo dat de koers of de omzet zomaar stijgt. Want we hebben in 2024 hebben we een hogere omzet gezien dan de laatste 12 maanden. Waarom is dat? Hier hebben we een stijging van de uraniumprijs gezien tot boven de $100 per pond. Toen hebben ze dus veel verkocht. Nu hebben ze gezegd van nee, we gaan maar maximaal 200.000, 220.000 pond gaan wij verkopen. Daar blijft het bij als die koers van uranium niet omhoog gaat. Dus vandaar dat het nu terugloopt. Ik denk dat dat positief is, maar dat moet je zelf bepalen of dat iets voor jou is. Nogmaals, dit is een heel klein bedrijfje en dat is dus een enorm risico. Ik raad het niet aan dit als enige uraniumaandeel te nemen. Als je maar 1 uraniumaandeel neemt, neem dan Cameco. Neem je er meerdere, dan past dit bedrijf daar keurig bij. Maar het feit dat het maar 1,1 miljard waard is negatief. Want dan heeft een enkele belegger, die heeft al een impact op de koers. En ja, goed, dat kan echt wel behoorlijk fors zijn. Dus vandaar dat dat even een punt is. Heel eventjes nog naar de website. Ze hebben een hele mooie website, energyfuels.com. Daar staat onder andere ook dat ze Base Resources hebben overgenomen, waar ze erg enthousiast over zijn. En dat is leuk om te lezen. Dat raad ik je ook aan voordat je de aandelen koopt, om dat eerst te lezen. En niet eerst kopen en dan een bevestiging zoeken dat je het juist hebt gekocht. Dat is niet slim. Dus ja, nogmaals, laat je niet afleiden. Kijk naar wat er echt nodig is in de wereld en waar je een zekerheid hebt dat er meer vraag naar is. Dat is hier en dan is het een veilige optie. Evelien, zijn er vragen? Ik zie inderdaad een vraag van een persoon of dat dit aandeel eerder een lange termijn investering is of dat we hier op korte termijn ja, toch wel kleine winsten kunnen oppakken. Dat ligt er even aan. Het zou een korte termijn investering kunnen worden. Ik heb net al gezegd, we zien hier een enorme short positie. Die is echt wel groot, 15,6% is groot. Op het moment dat de koers verder omhoog gaat,
En dat kan maar zo, hè, in de 7 gaat. Dat is zo op een beetje vraag. Ja, dan komen die shorters in de problemen. Dan heb je kans dat die koers naar boven de 10 gaat. Ja, als jij nu koopt op, wat is het, 5,30 en dan gaat boven de 10, dan zou ik direct uitstappen, die winst nemen. En minstens de helft verkopen en misschien wel alles eventjes, want het is dan een short squeeze. Dus dit kan potentieel een korte termijn belegging worden. Voor mij is het in ieder geval ook een lange termijn belegging. Want komt die boven de 10, dan verkoop ik daadwerkelijk de helft. Omdat ik dan zeker een 100% winst heb. En dan ga ik met de rest gewoon door de aankomende jaren. Want dit bedrijf, het ziet er wel naar uit, zo nu, hè, dat dit op termijn een heel interessant bedrijf gaat worden. Het is het misschien nog niet, maar het gaat het wel worden. Dus vandaar dat dit beide kan zijn. En zeker die shortpositie, ik vind het wel interessant. Ik zou zelf hier niet short ingaan. Maar ja, als we kijken naar de koersen, die bewegingen, die zijn ontzettend interessant voor shorters. Moet je toch eens zien wat voor bewegingen je hier ziet. Van 4,3 naar 7,3, van 7,3 naar 3,3, van 3,3 naar 5,3. Dat zijn prachtige bewegingen om daar dus iets mee te doen. Ja, we zitten nu in die beweging omhoog. Eventjes een testje nu van oké, zijn we er door? Als we onder de 5,20 komen, dan vind ik het alweer eng worden. Dan denk ik oké, dan is die beweging misschien toch deze keer er nog niet. Dan moeten we even wachten. Maar dit lijntje hier gaat natuurlijk wel even omhoog. We zien hier ook de MACD dat het een koop is. We zien de MA50 zien we weer opwaarts gaan. Ja, dan heb je zo'n beweging en die kan best ver gaan. En ik hoop dat die boven de 750 komt, deze beweging. Maar goed, dat zullen we moeten afwachten. Tot nu toe, dit is een lager, deze is lager, deze is lager. Dus als we kijken naar puur de onderste lijnen, dus de bodems, ja, die gaan gewoon omlaag. Oh, ik kan geen lijntje trekken blijkbaar. Ik dacht even een lijntje te trekken, maar pakt hij niet. Oké. Er zitten lagere bodems en nu al wel korte termijn hogere toppen. Ja, dan is even de vraag, wat gaat het uiteindelijk worden? Maar ik ben dus positief voor de lange termijn, laat dat duidelijk zijn. Ik zie hier nog een extra vraag binnenkomen. Moest het nu toch niet stijgen, dit aandeel? Waar zou jij zeggen van dit is mijn uitstapprijs of mijn stop? Wat ik net zei. 5,20. Als je nu instapt, dan is het wat mij betreft 5,20. Dus zet er dicht op, hè. Laat duidelijk zijn, hè? Want we staan nu 5,37. Dus dat is echt wel een ding. Maar dan zitten we net hieronder. En ja, daar heb ik zoiets van, oké, dan is het even de beweging eruit. En dan zou je weer moeten wachten tot er een bevestiging komt dat hij weer omhoog gaat. Betekent voor mij helemaal niks. Ik zit erin en ik blijf erin. En ik zit erin voor de langere termijn. Maar als je nu instapt voor een beweging, ja, dan zou ik er even voorzichtig mee zijn. Want ja, dan is die bodems hier, die zijn wel belangrijk. Want dan zou je natuurlijk, hè, in theorie, onder deze bodem kunnen komen. Dan ga je naar 3. Ja, als je van 5,4 naar 3 gaat, dan heb je een enorm verlies te pakken. Dat moet je niet willen. Dus daar moet je wel even rekening mee houden. Dat is het nadeel van zo'n klein bedrijfje wat maar 1,1 miljard waard is. Als je daar niet tegen kan, tegen dit soort extreme bewegingen, moet je hier dus niet in beleggen. Want dat is het nadeel met dit soort kleine bedrijven. Het is geen penny stock, maar het is wel een klein bedrijf. Dat het dus echt wel heel heftig kan reageren. En ik zie ook nog een laatste vraag die net is binnengekomen. Of dat qua verhandelde volumes, of dat het meeste verhandeld wordt op Amerika, op Amerikaanse beurzen. Ja, dat is even de keuze. Ik moet even kijken. Ik weet niet of Energy Fuels. Ik heb hem altijd op hier op de beurs in Amerika gekocht. Ik denk dat hij staat ook in Toronto. En dan gaan we even kijken of we de volumes kunnen vinden. Toronto volume zal niet zoveel zijn, maar 660.000. Dan gaan we even kijken bij de Verenigde Staten. En die aandelen heb ik. Ik heb UUU. Daar heb ik ook naar gekeken dit keer. Hè. Dus 660.000. Ten opzichte van 11,8. Of nee, 9 miljoen. Ja, dan is Amerika veel beter om dat te doen. Ja. Als je zegt, ja, maar ik wil niet meer in de Verenigde Staten beleggen. Gewoon omdat ik
waardeloos land vindt onder Trump, ja, dan kan je kiezen voor Canada. Kijken we naar het volume, dan moet je eigenlijk wel in de Verenigde Staten zitten. Ja, oké, perfect. Dat was het voor vandaag, voor de vragen. Ja, weer een zeer interessante analyse van een, vind ik ook persoonlijk een zeer interessante sector. Dan voor de mensen thuis. Ik wil jullie ook nog graag uitnodigen, want eind van deze maand, 24 juni, zijn wij aanwezig in Best. U kan u daarvoor inschrijven. Dus een seminar die georganiseerd wordt door WH Self Invest. Dus daar komen heel veel professionele traders, beleggers, waaronder uiteraard Tom ook aanwezig zal zijn. Op onze website, dus www.whselfinvest.com, kan u inschrijven. Ook onderaan deze video zal ik de link zetten voor u in te schrijven. En dan zijn jullie uiteraard van harte welkom om eens een persoonlijk gesprek met mij of een van de persoonlijke traders aan te gaan. Alvast een zeer fijn weekend. Ook voor u, Tom, voor de mensen thuis. En dan zien we elkaar volgende week terug of in het einde van de maand in Best. Ja, bedankt. Hallo. Dag.